Ik is in voor een buy, guys. Ik is in een buy in 5 minuten. Ik is in voor een buy. Chicken 1 to 3. 1 to 3. Rest reward. Die lower time for my 1 minute bullish engulfing candle close was my enter signal. Prijs het gebruik. Vernootheid breakdown gewoon niet alles uiteen zit. Nog een lekker keer 5 minute retest die. So I'm in boys, in for buy. US 30. Maar ik heb het basically nog niet opgemaakt. Consistency. What the hell, nigga? What the hell, man? Let's go. Nu maar die nog afzet. Zo kan je nog en dan weer tijd afbreken voor jullie boys. Stop loss below my last low. Stop loss below the lows. So 1 to 3. Press the reward. 49065. 490. So beautiful setup, boys. Ik zie die tijd al klaar uitspeel. Mijn stoploss kan nog steeds gehit worden, maar ik zie die tijd al klaar uitspeel. Ik ga naar mijn 5 minutes toe. Ik ga naar mijn 30 minutes. 4 hour. My delete now. Daily. When I will shift to structure, praise it shift structure shift to praise die jy gebruik het, praise het bo kan gegaan, praise kom retest die level, ons verwag uit die level uit rejection en dan continuation bullish, maar om eerlijk te wees, ek is so confident in die setup hier, omdat price market structure nie super clear is nie, maar gebaseerd op die 1 hour shift to structure retest, price het gekom retrace in die level in, en op die lower time frame, price het reject, Morningstar close, nee, ek is confident, price het ingekom, Morningstar bullish engulfing, price het kom retest, op die lower time frame, ek het daar entry gevat, soos my setup is, week onder my laaste low, my lower time frame low, so, kan sien die gewoon bullish engulfing keer, dat beteken dat die buyers in die market ingestep het, so die kans is gewoon dat die buyers gaan continue in die market instep, so by ons 4 hourly supply, ons overall 4 hourly supply zone,
resistance term to supply, so al wat ons kan verwag is vir prys om uit te speel. En as jy op die 1 minute kyk, dis wat my actually die tyd nou dat internet is die feit dat ons die lower time frame bearish market structure het aan 1 lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, shift, eerste low, ons expect prys om 'n nuwe high te gaan maak, nuwe high low en dan te continue omdat prys structure gesif het op die 1 minute time frame. Ons moet maar net die trade vir prys kans gee om lekker te set up en dan gaan ons die trade uitspeel. Op die lower time frame is ek baie confident, maar op die higher time frame is ek nie so confident in die setup nie, to be honest. Maar ek het alles gevolg wat ek moet volg, soos sê, lower time frame set structure in die direction van die overall bullish trend, by jy area of interest, kry ons soos shift structure. Al wat jy kan doen is manage your risk, proper risk management, follow your setup en pew. Dit is wel, yes, jy het dit vandag gestap, is 10-2, market het nou half geopen. Ons gaan sekerlik die move nou halfpas voor sien, gaan ons die move sien, die original move, maar prys te gaan, prys te reed is, ons expect prys nou om nog te retrace, nieuwe keers te maak, nieuwe week, en dan te continue. So, eens kijken wat maak Nasdaq is bullish nog heeltemal. Nasdaq continue met zijn bullish structure, 5 minutes. Yes sir. So, van Nasdaq af is nie actually setting, jy sien structure basically, en as jy mooi kan kyk, like, die trend het nog niet bullish gegaan, positief ons mooie highs en high lows vanaf gemaakt, waarvan of ons kan trade. En al positie wat die is die high time from area of interest level, en ons kan sien dat prys paar keer ingekom het, prys het reject, so. Ons kan nie in area resistance zone in buying die basically. Kan die buy dan teen, dat gee jou laag probability trade. US30 though, ons het technisch op die vol oude bearish shift. Die structure market structure, van die was onze laatste low, die was onze laatste high. Prys het geshift, die het onze eerste high low geraakt, die is onze lower high, moontlike lower high. Enigste manier hoe die moontlike lower high gaan wees is wanneer prys dan gaan continue om bearish te gaan en die low te breek deur 'n keers close, so. Dan weet ons dat dit hier 'n moontlike lower high is, maar nou soos prys nou is dit nog geen moontlike lower high nie. Ja, ons kyk maar. Nie super confident in die trade omdat die structure nie wel die higher time frame structure nie wel align met die lower time frame structure nie, maar ons weet nog steeds dat die overall daily time frame bullish is en dat prys high low, high moontlike high low, maar voor 'n high low voor enige structure punt gekry raak, moet daar 'n week gekry raak, so. Ons gaan nou kyk. Tyd is klaar geënt, dus ons gaan net kyk hoe speel die tyd uit. Maar soos wat ek sê is basically die high time frame is bullish, lower time frame gee vir ons toe ons entry signal op die lower time frame, so ons het nog steeds ons plan gevolg. As ons plan gedeviate het nie, structure self op die 30 minute, 1 hour basically, 1 hour and 30 minute, structure self retracement, en dan morning star pattern, formation pattern, so ons expect prys om iets vir ons te doen van die level af, maar prys kan nog steeds manipulate eerst voordat prys in die bullish direction gaan, of voordat prys gaan buy van die direction af, so al wat ons kan doen is nou net chill en kyk, en tye soos die, wanneer die uncertain is, want dit is waar jy jou risk moet cut basically, waar jy moet lower risk gaan op elke setup,
Want die setup is nie certain nie, of die is certain in jou tyd nie, dan dis hier 'n A+, 'n volle A+ setup nie. Of ek sal nie sê ja, dis hier 'n volle A+ setup nie. Want daar is nog 'n bietjie boxes wat nie getik is nie. 5 minutes Charlie Beautiful. Charlie Beautiful. Dis die 15 is 15 4:30. 3:30. So 3:30 dan niks reg gebeur nie. Jy kan sien dat prys wou gesel het, maar prys het weer reject, prys het gegaan, het reject. So ons wag maar nou net vir die actual volume in die mark om in die market in te steek. Ons wag maar nou net vir die actual volume, die mense wat die market move basically. Maar vir dan ek alles alright. Sê jy 100% confident nie, maar die is worth the risk type trade. Het sou beter wees om nog te wag vir extra confluences. Het sou beter wees heeltemal beter wees dikke break en retest te wag en dan te continue as extra confirmation, maar dit is waar dit nou is met jomma. But Kia's close book aan die level. Ons logie en dan weet ons wat dinge is dinge. Ek gaan maar nou agteroor sit, ek kyk 'n video en dan mute ek maar my mic guys. So straight uitspeel gaan ek, soos die setup uitspeel gaan ek dit unmute en afbreek, maar vir nou gaan ek goed chill.
Ooh. Ooh. So ons is uit die tyd. Dit voel nou so dom omdat die setup so gauw veel. Het is dom as die setup so gauw veel. Dus ik kom ik nooit NY open trade of na NY ook met open trade. Ik trade altijd soos like later. So dan de prijs die manipulation moves maak en dan later session. En jongen, is wat het is. Is wat het is. Dus lekker je wel weer eens. So ja, dat is. De dag is het vandaag. Stel, morgen is vrijdag. Wow. So is vrijdag. Die week is alweer klaar. Ik is nog steeds confident guys. Enigste manier hoe ek gaan confident raak in die tyd is ek 'n bullish groen keer sien wat bo kan die zone close bo kan al die highs. Dan gaan ek confident is in die posisie maar vir nou sak. Nah, nigga. Ek moet die lang groen keer sien wat die gaan close bo kan die arrow is. Terwyl ek dit sien nie. Nah, bro. Nah, bro. 5-minute chart. Nah, bro. Setup like letterlijk fire as jy hom so sien, maar die high time vir hom maak my so en vir is 4 hours shift of structure, maar die like dope shift of structure retracement, die like nou soos 'n sweep om te continue, maar die enigste manier ons gaan weet is wag maar vir die bullies. Ons moet nou wag vir die bullies close boek in alle levels as dit ja, dis wat ons gaan praat. Die lang keers moet nog continue om bullies te doen. Of die keers na om like seriously bullies. Sorry. Let's go. Dis waarvan ons praat. Die keers bo kan die eyes close, dan weet ons na ons is golden, maar as niks verder aan gebeur. Nah, nigga. Come on. Wat kwaai is om hoe die mens die jou setup visualize, as jy dit elke keer like, as jy soos like jy sien hoe setup jy visualize al hoe die price action gaan iets speel, jy visualize hoe die price iets speel, en dis wat het is, A plus setup basically. Yeah, 5 minute, nice. Oh, beautiful. Lower time frame like way maar die high time frame. Oh, let's go. Ek like die type keers guys. Weet julle laf ek as ek my strategy elke keer of wanneer ek my trades om A+ setups. En dit lyk so mooi. Meerderheid van die tyd is like jy sien die setup en die speel mooi uit. Berries, shift of structure, retracement, sweep. Ja, bro. Is net so 'n euphoric gevoel wat ek 'n lekker gevoel, die dopamine rush. Oh shit, ik kan maar niet te vroeg praten.
Maar ja, dat is kwaai, guys. Het is kwaai. Dat is kwaai. Dat is kwaai. Oh. Come on, nigga. Een kleine retest vanuit zone en dan police engulfing. Ik laaf police engulfings. In de reden kom ik police engulfings laaf is het feit dat police engulfings zo vreemd is. Dit wys jou dat momentum eintlik in jou kant is. Kyk, as jy wil buy, dan ideally wil jy bullish engulfing bearish candles sien of bullish keers sien. As jy sell, ideally wil jy bearish engulfing keers sien in jou direction. As ek example vat van die trade, net toe ek die trade geënter die, kan jy sien dat ons het klein momentum keersies, bearish keers gehad. Hier het net 2 bearish engulfing keersies gekom, maar toe ons die bullish momentum krijg, eerder was die bullish momentum van die level af. Nou, dis wat jy wil actually elke keer sien, as jy trade. Jy wil bullish momentum keerse in jou richting sien, en as jy sell, wil jy bearish engulfing keerse in jou richting sien. Dis waar oor het gaan. Fuck that nigga. Ja, boys and girls. Beautiful retest. Daai keer as my nou net bullish close. Een bullish close het, dan weet ons is aan die brand reg om te gaan. Bullish close, dan weet ons solid. Cross arm, that nigga. Beautiful. It's a beautiful setup. Let's go. We're gonna speak word geweest. Oh, daar is onze bullish engulfing, boys. Daar is onze keersie, boys. Ik moest mijn share of profitability gaan krijgen voor die move. Oh. Keer bullish close, candle close alsjeblieft, bullish candle close alsjeblieft, bullish close alsjeblieft. Boys, is die setup uitspeel. Als die setup nou mooi uitspeel. Ik ga zeker lekker morgen tijd, want ik vat hier gewoon ook op vrijdag trade, maar als die setup nou uitspeel, dan beloof ik voor jullie, die jaar maak ik letterlijk $1 miljoen net profit. Ik heb dit nog voor de afgelopen 2 jaar als mijn goal gezet, maar dat dit nooit gebeuren, maar ik beloof je, als die setup nou uitspeel, dan voor die jaar ga ik $1 miljoen net profit maken. Ik choke glad. Ik beloof jullie, letterlijk. Ja, morgen kijken of ik morgen ga trade en dan maandagse week ga ik definitief. Als je setup morgen is, dan ga ik het trade, maar dit zal zeker namiddag is. Ik lijkt je in NY setup, open setup zien, want het veel oud is. Enige tijd na 4, dan kun je setup wat. Dus even als ik nou die tijd moest in die trade in die charter gekomen, zo ik je setup als je niet gewaard wil retest, dan zou ik geïnter. In plaats van dat ik al die aan de market structure punten gezien het, verstaan niet.
So yeah. This shit is squay, bro. Squay stuff. That nigga. Oh, boy, it's beautiful. Beautiful. Magnificent. Absolutely beautiful. Ons kan het nie staan nie, ons kan nie verby kyk, die is perfection. Oh. This perfection, boys. Yo, die kak gaan jou mal maak, bro. Die kak sal jou mal maak. Yo. God damn. God damn it, bro. Die shit sal jou letterlik van jou kop af laat raak, bro. Ik denk je moet maar anyway van je kop af is om een succes te maken, maar like seeing your shit happen, bro, like in real time. Nah, bro. Nah, bro. Nah, bro. Give me 1 minute. Disgusting. Absolutely disgusting, bro. Yo, guys. Ik werk jaren, letterlijk jaren is struggle, jaren is harde werk, jaren is consistency, jaren is proberen niet om die kak zo te zitten doen voor een paar minuten en dan call it a day. Like letterlijk, maar je doet het letterlijk niet om zo te komen zitten in het setup iets te spelen en dan voor je setup te kijken terwijl je iets speelt, je try to manage basically en dan game over. Dus deze one-to-one stops to break even, maar ik ga niet stops to break even vatten, want ik ga wachten eerder tot prijs voor mij 1-2 hier in profit. At least die is break of die ten laatste, dan ga ik break even. En normaal weer is prijs break om prijs met een lower time frame structure punt maken. En dan je wil ook nog iets gevat is elke keer als prijs komen retrace en dan weer continue. Nee, dat dit in die paas bij me gebeurt zo. Ik wil dit niet meer doen nie, of ik doe dit niet meer nie. Ja, boys. Ims this year, bro. Ik weet hoe ga ik het doen, maar ik ga het doen, bro. Ik weet hoe ga ik het doen, maar ik ga het doen. Tijd in alles moet maar niet samen spelen in. Dan gaan we die shit doen. Dan gaan we die shit doen, bro. Brother. Brother. Retest continuation. Brother. Die shit is niet meer funny, dat is letterlijk, mens voelt niks meer voor dit, dat is maar nog niet, dat is wat het is. Ik zie uit om een M te maken, maar dat, ja, dat is alles zo, dat zal ik beter is, die tijd wanneer ik het actually maak, wanneer ik een M een net profit maak, like, en ik weet, die gaan like, peak trade, die gaan gewoon trades vatbaar, die zal zitten wat jullie nou zien. Ja, en die zit op execute, maar dan gaan ik soos like 100 days gaan op trade risk. Daar en daar gaan maar eerder van mijn kleine trades. Maar ik weet, ik ga het like
op is ernstig doen en dis my plan is basically. En ek het ook gedink dat dis hoekom ek seker maar so lank vat om alles te doen, te geleer het en alles. En ek moet verstaan wat ek doen, ek moet verstaan, in dit verstaan waarmee ek bezig is, wat ek doen, hoe om het te doen, zodat ik kan, als ik die ding doe, dan doe ik het recht. Dan verstaan ik wat ik doe en ik doe het op rechte manier. So, ik is confident dat ik like, nasty gaan is in die ding. En vooral wanneer ik, zoals like, ik met dop klimmen en wat not. Maar ja, boys, ik moet twee van die dingen. Wat kwaai is om te zien is die feit dat niks is by accident. Dit is wat dinge so kwaai maak. Dit is wat alles so kwaai maak basically. Is niks by accident wat dinge gebeur net die by lucky. Ons doen dinge consciously like on purpose. Verstaan jy? Come on boy. Okay, police close. Police close, please, police close. En dan nog 'n lange bully signal verkeers. Oh bro. Police close for my, asseblief. Police close vir my asseblief, police close. Police close police candle close. Die hele oomblik voel nou so Nick, ja. Die hele oomblik voel so onwaar vir die feit dat veral ek het nog gedink ek sit op van jare iets veel omdat ek het 'n bietjie getooi van die high time frame om my voor hourly die structure wat 'n bietjie messed up is, maar soos ek al gesê het, ek volg maar net wat ek gesien het op die low time frame en ek volg die overall direksie. Ek wou nou nie my eie ding kom doen het en net randomly kom sales wat dit, maar daar is die confirmations was niks wat my self support, jy verstaan nie. So ek het maar net my structure gevolg, ek het die high time structure gevolg, lower time structure met 'n bietjie doubt, maar ek het gedoen wat logical wat reg is om te doen. Ek het nie gedoen wat ek wil doen nie. Verstaan nie, en dis die verskil. Soos vir ouders gister, die setups wat ek wou gevat het, ek weet nie of ek het gevat het, ja, ek het nie gevat nie, maar ek het nie sommer net in die structure gejump in price action en gejump, ek het gewag vir price, om vir my te wys dat price wil my entry gee, price is keen om vir my signal te gee, dieselfde met die setup, ek het gewag vir price om vir my die setup te gee, voordat ek enige entry consider, kyk die disgusting is price, M3 en dinge guys, M3 en dinge, beloof julle, kyk jy dit vat, soos hulle sê, dit vat lang om 'n sukses te maak het die hele besigheid, maar sodra jy hom agter die bak het, is game over bro. En dis waar jy maar net moet jou kop hou. Jy moet maar net jou kop hou bro. Brother, stops it break even now. Stop is it break even, risk free. I'm driving this bro. It's a low risk trade. Gaan nie lig nie. Ek het nie gehoor risk gevat, want ek het 'n bietjie die setup gedoubt, maar fuck me bro. God damn, naga. It's come on. Nasty me bro. Ja boys, dis maar net belief, glo, trust. Alles kan nie sê, is maar net aanhou. Soos my ma altyd sê, aanhou wen.
ander oor wen. En al wat ons is maar ander oors. Ons het ons lewens verander, is maar ander oor. En dis al manier hoe jy gaan wen. So, dis wat het is, boys and gentlemen. Try to sit back even. Ons we are riding grass free. High low, structure stilte, high low. Dus kijk waar je high om te gaan gemaakt worden. En verder is dit. En verder is dit. Gaan zeker retracement zien van die area af. Meine shit, maar kijk maar. I don't actually care, I don't really care. Setup is klaar in mijn directie en zo. Geen erg om die prijs wil bullies wees, so prijs sal bullies wees. Staan as prijs wou berries wees, sou prijs gecontinue het om berries te wees. So prijs gaan my nie nou bang maak die berries te gaan nie. Maar toe prijs die kans kry om berries te gaan, toe wou prijs die berries gaan nie. Staan nie. That's the type of shit, nigga. It's kind of shit we're talking about, bro. Stop say BE. And we ready to go. Het naakste van alles is, weet je hoe niet boring nie, maar hoe om zelf om live te treden is niet een lekkere voeling. Om like jouw positie op te maken op je phone en like treden in te is glad niet lekker. Dat is een baie unpleasant gevoel. Maar die lifestyle wat daar vanaf komt en om je rules te volgen, al die technische goed te doen in risk management en je tijd te managen om altijd constant te wees is niet een lekkere gevoel. Het is een baie unpleasant gevoel. Maar als je tijd uitspeelt en alles gaat volgens plan en dat is waar die lekkerte vanaf komt. Die result komt, die lekkerte komt van die results af. Maar niet van die progress of die proces af. Die proces hemzelf is baie uncomfortable. Die hele proces, totdat jouw trade toegemaakt is. Even soos break even, kijk nou wat gebeurt. Je gaan nou zien op TradingView. Check gewoon wat gebeurt. Kijk, het prijs gedropt nou. Maar dit is die gemakkelijke voeling. Gemakkelijke voeling. Dat is constant dat ja, je wat van een trade is prijs gaan reverse of prijs gaan terugkomen met charts en of op mijn stoploss kom hier. Of zo in zekere geval. Als je break-even, je voelt een beetje gemakkelijker, want je stoploss is basically een profit. Alles zit een beetje profit, maar je is een profit, maar je maakt niks voor die dag. So, dat doen je eigenlijk iets voor je feeling, maar die results is altijd maar die beste ding. Wanneer je wanneer je iemand nou na al je tijd toe is, wanneer je tijd in is, maar wanneer dingen beter beginnen lijken. Verstaan jy my choppy, verstaan jy? As die tyd nou so close op die time frame, het is met 30 minute time frame, en die tyd close so bullish engulfing met die morning star pattern op my 4-hourly area of interest, nadat prijs een 1-hour shift of structure gehad het in die bullish direction, en dan gaan ek die trade as een swing trade ook. Want dan het ons die potentiaal om maand toe te gaan. Dan kunnen we letterlijk hier opgaan naar de huis toe. Als letterlijk bullish close in voor ons eigen, dan kunnen we letterlijk swing trade energy het van die zone naar voor olie. Nou begin die structure te vormen. Het feit dat prijs als hier midden een bearish case was, een lang bearish case. Nou wat die bearish case een beetje retrace, een beetje terug gaan en nou gee je dan way. Nou lijkt die structure meer bullish als wat het net ongelijk het. Net nou. Als wat prijs net nou gelijk het. Dus kijk wat doet Nasdaq zo beetje. Nasdaq is nou bullish. Al die wat Nasdaq is, je ziet nou lekker structure op Nasdaq like. Volledige highs en high lows wat gedisrespect raak en dan wat gecontinue word, wat like teergehakeld word.
die structure is nou niet man random type shit. Hello. Oh boys. Ja guys, dit is maar wat het is. Dit is maar wat het is. Ik weet niet hoe te voelen. Ik voel... Ik get mixed feelings. I have mixed feelings. Kijk, als ik naar mijn lijntje te gaan, dan kun je zien. Het is goed te zien. Als hij slow high, slow low, als het een nieuwe high gaan maken, als het teruggekomen, als het die rond speel, accumulate, break above, retest, continuation. Die laatste gedeelte van die hele setup is die belangrijke gedeelte. Die gedeelte. That's actually waar jouw confirmation is dat prijs wel in die direction gaan. Daar is jouw high wat prijs gemaakt het, wat boeken die high geclosed het. Die was die low wat prijs gemaakt het. Nou, as prijs boeken die is, weet ons prijs wil bearish gaan. As prijs onder die low kom, weet ons prijs wil bullish gaan. En nou kan je zien die structure, die flag, die wedge, wat prijs die gaan maken het. Squeeze. Ik heb dit ook maar niet lang geleden geleerd, maar zeg maar zo 2 jaar geleden. Ja, 2 jaar. Wedge, squeeze upwards, break, retest, enter, en. Maar dat moet in lijn is met je overall direction en prijs moet op een support level wees. Voor die move om uit te spelen. Die trade wat ik gevat het is basically die pattern. Nou wat gebeurt is in simpel guys. Die pattern elke keer als er price action gebeurt. Ik ken die pattern zo goed dat is eigenlijk wat ik zie. Voordat ik die trade vat, voordat ik nog iets doe, dat is eigenlijk wat ik zie. Ik zie die pattern zo. Dan weet ik hoe om te reageren. Dan weet ik waar prijs is. Oh my god dude. What the fuck. Check gaan hoeveel op is guys. Chaos, check. Prijs het niet opgeskiet nou. God damn. Nadat prijs hij bearish things. What the hell dude. Yo guys. Ik weet niet om te voelen. Stop zit BE. Risk free. Het is letterlijk niet een setup voor. Oh my day. Oh shit. Yo. What the. Bruh, what the fuck. Oh shit. Yo bro. Gaan we een screenshot wat. Yo. What the f. Oh, ik zie jullie hoe schiet de keers hier bro. Damn. Close. Niet close. Ik ga close guys. Ik ga close. Het is letterlijk het 1 to 2. Ik moest zeker maar niet close zitten. Ik heb letterlijk naar hier toe gemaakt. 1 to 2. Prijs gaan nou letterlijk continue maar die momenten maken we dan nou zo. Brother. Yo, what the hell? Yo. Naga. Ordentelijke close though. Als er redelijk een close gemaakt het, want prijs is op een specifieke nummertje geweest. Dat is maar ook om ik het toegemaakt en God damn. Nigga.
Bro, ik hoop, maar die is nou evidentes. Evidence. Ik ga niet nou meer, nee. Ik probeer aan mezelf te bewijzen nou meer. Nog baie dingen te doen. Ik ga maar nou niet mijn dingen doen wat ik moet doen en net aangaan met mijn leven. Ik ga niet meer baie dingen doen en op en af. Baie mensen te bewijzen en dit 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 en dit. Ik heb letterlijk mijn tijd die bij die high toegemaakt. Letterlijk boop die high. My position. Because I was motivated by the results. So die was genoeg voor die dag. Basically, ik wou niet ready wees. Die nummertje was genoeg. Wanneer ik die type ingezet, ik heb net getraind, basically, omdat ik hier prijs gaan schiet. I'm happy. For the day, I'm happy. I'm happy, boys. I'm happy. I am more than happy. Zit er met bij mooi iets gespeeld. Stopje BE. I was happy. Misschien maar goed, ik was happy. Maar prijs nog steeds eigenlijk. En niet straks maken op steeds prijs steeds continue. Maar misschien niet om dat ons zit onze luister woord. What the fuck, so ik heb de 1 tot 17 geketcht. Daar heb ik nu toch gemaakt. 126 to be wow, 126 279. Goed kijk boys. Dus prijs gaan we weer bullish continue. Prijs is maar net een beetje stoploss als mensen wat er in tijd uitgevat. Prijs gaan we heavy bullish continue. Daar is actually nou een entry zone waar je kan scaling entries vangen. 4, 9, 2, 7, 9, 140, 9, 4, 9, 1, 2, 6, pointing equals 153. So op die chart wys dit ek het 174 pips 174 pips gevang, maar my entry op my MT5 was 'n bietjie hoër. My entry was hierso toe prys breek as julle kan onthou. Ek het my entry was daar gevul, so my actual pip count was 153. My actual points dat ek gevang het was 153.3, so it's massive. Kijk eens, 1 to 7. Oké, als je juist reward. Als ik zo maak. Juist reward, laat die onder. Interval is zo. Zo ik het de volledige 1 to 3 gevangen. Nice. Stoppels was niet zo onder die low geweest. Zo daar was de volledige 1 to 3. Nice. I'm happy boys, I'm happy. You guys jullie nu zelf zien hoe spelen tijd zo ik kan niet meer. Ik wil baie wees, maar ik ga niet meer nee. I'm done. This is bull, me, I'm not done now. Let me buy your part, it's klaar by your part. Time to talk is over. We're now executing. We're now doing the executions.
Likewise, guys. En gaan we nog afzetten nog even chill. Ik is nou klaar voor die dag. Prijs gaan basis nou, zoals ik gezegd heb, like guys swing. Waar je ook kan kijken naar prijs naar die highs toe gaan. Dat is likely om te gebeuren. Ik zeg als die keer zo bij de police close maar. Is oké, ik was gelukkig met die nummertje. Wat ik kan maken voor die dag. Het was mijn target anyways. So ik is gelukkig. Het was oor mijn target zo. So ik was gelukkig. So I'm happy, I'm motivated, happy. So ja boys. We zien elkaar dan weer. Hopelijk morgen of maandag. Vrijdag is niet meer mijn vriendelijke dag. Dus kijk wat ik eerst maar. Ja. We zien elkaar dan weer boys. Peace out to the nature. Maar ja, die pitten, zoals ik al gezegd heb, dat is wat ik eigenlijk op de lowe time gezien heb. Jeden shoulders as a confirmation. Maar nog steeds mee. Flick, left head, left shoulder, head, right shoulder. Dat is die pitten, maar die right shoulder heeft maar nog niet tijd gehad om iets te spelen. Zo. That's what it is, boys and girls. See you tomorrow. Dus ik is nog blij voor die setup, guys. Ik zal even staan. Ik is blij, maar ik is moe. Oh my god. Double wat ik zo gemaakt heb. Pretty close. Double. Maar is oké. En de video nu stoppen, gaan ik hem op YouTube live en dan is het mijn tijd voor dit dag. Cheers boys and girls, see you. Dit screenshot van price action. Journaling wise and whatnot. Ciao bro.